Zo ontstaat de cd eigenlijk. Je begint met tokkelen en dingetjes te doen. En Bittersweet is ontstaan ja, op dezelfde manier. Ik heb een hele hoop liedjes geschreven en die bij elkaar verzameld. Redelijk zorgvuldig, soms ook niet zorgvuldig. Totdat het klaar was het verhaaltje, dus de liedjes bij elkaar pasten en de teksten ook een klein beetje naar elkaar luisterden. En de muziekjes ook. Bittersweet is een woord uit een van de liedjes. De zin gaat zo van another day by and by, bittersweet or a touch of sky. Dus het kan twee kanten uitgaan, bittersweet or a touch of sky. A touch of sky, dus een soort van een soort van euforie en touch of sky. En bittersweet is ja, we doen het er maar mee, weet je. Het kan ook eigenlijk alle kanten op. Maar ik vond het een mooie titel. Ook omdat sommige van de liedjes, de inhoud van sommige liedjes behoorlijk bittersweet zijn. She wants to do what people do. Your life and be around. Just rely on love, no great rewards. No need for higher ground. She dreamed of spring that never came. What good's her heart of gold? And all the days. They just come and they go. Her heart too young, her soul too old. Can't you tell? Can't you tell? Tell me what's wrong with you. Can't you tell? Het loopt zoals het loopt en het kan goed zijn dat het een volgende cd weer heel jazzy gaat zijn of weer heel ultra blues gerelateerd, dat weet ik nog niet. Het hangt er vanaf hoe dat ik ga schrijven. Ik ben gestopt mee tegenover mezelf te verantwoorden waarom ik iets schreef. Snap je? Dus ik doe het gewoon en als het dan pakt, dan pakt het. Als het niet pakt, is het jammer, dan beginnen we opnieuw. Hell yeah! Yeah.
want het heeft alles bij elkaar in dit geval 2 jaar geduurd. Geen 24 uur per dag natuurlijk en geen 7 dagen per week, maar de bas en de drums hebben we opgenomen in 1,5 dag. En de rest van de resterende 2 jaar heb ik zo'n paar uurtjes per week gespendeerd in de Next Space Studios in Baranassau. Soms ook wat meer. Om dan dingetjes op mijn gemak in te vullen. En zo is Bittersweet ontstaan. Het kan ook zijn dat ik een volgende cd weer in een razend tempo ga doen, dat weet ik nog niet. Het loopt zoals het loopt. Het is een prettige manier van werken, deze. Het ligt, wat ik net zei, dit. Dat kan er niets uitkomen, dat weten we nog niet. Het kan alle kanten op. Maar het begint met dit.